De laatste paar jaar wie er al wel weer een keuring in Balzert, maar net in het centrum. Dat is dit hier voor het eerst. De Kjelle Fokclub is er wie is mij. Horen jaren hingen wij de keuring altijd in de manege. Maar hier in de binnenstad is volle mooier. Zodat je zien kan er volle mee publiek. En dat is voor de inzenders dat ik hartstikke mooi. Wichtig insteek van Bolle Tonsje dit hier is om de agrarische sector en de burger meer mijlkoor te verbinden, onder andere via een agrarisch beleefplein. Boer en burger moet elkaar in Wurg hield niet minder. En dat zorgt voor veromrinnend begrip. Er is best een soort discussie over boeren hun positie ten opzichte van de maatschappij. En hoe ze borkie, is dat al je verantwoorden en dergelijke. Nou, grotendeels loopt de boerenstand en ik denk dat het terecht is dat dat beslist gebeurt. Alleen dat is net altijd lieke bekend. Er komen steeds minder mensen in de landbouw te werken, dus het groepje wordt litser. Van de andere kant, we produceren wel een heel soort. Mensen hebben voedsel nodig, wij willen die link houden, want we hebben elkaar heel erg nodig. De opzet van de Kjellekeuring, het agrarisch beleefplein, is beskieden van opzet. Dat had onder oren te krijgen met strenge regeljouwing. Toch had de organisatie wel ambities voor de toekomst. Het is nou eigenlijk een eendaags evenement. Wij hebben streven er toch wel naar om dingen aan te jekken. Ik met name educatief. We proberen toch om dat aspect en met de winkels om het toch nog iets breder te maken.